ga vandaag naar de schietbaan. Niet voor 2 acties draaien. Welkom op Wolf Creek Short Course. Ik zal even dat ding wat zachter zetten. Goed, jullie hebben wat vertraging gehad bij de poort. Prima, snap ik. Hier gaat het ook allemaal wat langzamer dan we het gewend zijn op Nederlandse banen. Geeft niet, vanaf nu peper in de reet. Bekend begrip bij het eerste peloton. Snel werken, zometeen na deze briefing snel optoppen. Goed luisteren naar de instructies van de HSI. Dan gaan we gewoon rammen. Einde actie, ontladen! Ach ja. Toch even kunnen vuren. Oh, lekker die stem ook weer meteen heen. Ik doe dat je uitslaat. Oh, die valt hier wel mee, 147. Nee, dan mee, hè? Ik heb 100. 110. Wat eet je? Iets wat je aan je hond geeft. Maar ik ga hem wel opeten en ik geniet er wel een beetje van. Als je afgevuurd hebt, dus ik heb gevuurd, vinger weer gewoon op de slede. Je houdt je zicht op het doel en je doet hem terug in je holster, je staat weer in een bokshouding. Dit is ook je uitgangsstelling. Dus je werkt hier gewoon altijd van. Oké, dan even snel. Ik sta, pak mijn blok, stoot uit, ik vuur, vinger weer op de slede, terug. En ik sta in mijn bokshouding. Dat is het. Ja? Ja. Vragen? Nee? Ik ben zo'n bunting, man, manneke. Ik kun volgens keer niet op een kratje gaan staan. Zo, goedemorgen. Goedemorgen. Ben je er klaar voor? Ik ben er zeker klaar voor. Ja? Ja, even 2 dagen beoefening. Alleen nog maar bevel en dan de wapens halen. En dan gaan we richting de chalk check-in. Kun je wel kort vertellen wat de actie ingaat over jullie groep? Voor onze groep, wij stappen de heli uit. We gaan zo snel mogelijk een vuurbasis inrichten voor het andere peloton. Eventuele vijanden uitschakelen als ze die zien. Zodat de andere peloton zo snel mogelijk die instap kan maken. Ja, mooi. Ja, goedendag. We gaan zo oefening beginnen. Donders zin in. Hatsa. Demone! Maju! Demone! Maju! Demone! Maju! In de diepte, Wat? Romeo, Roger bedankt, uit. My name's Lee Callan. I'm the owner-operator of this ranch, Rancho Bonito Livestock. 5th generation out here on this place. We have 10,000 acres that we run cattle, goats, sheep. And I'm here with the Dutch military. They've done ops out here for approximately 10 years. It started coming over here with the air cav. The American air cav started maybe 25 years ago. And they
quit doing maneuvers out here, and I was approached by a colonel to see if I would still let military come out here on this place. And he told me what he had in mind. And I said, well, we'll give it a shot, see how it happens. And like I say, that's been a good 10 years ago, made a lot of friends, learned the customs of the Netherlands, the differences, so it's been a very good deal. I really like the helicopter part of the training. I'm a pilot myself. I own a small helicopter. So of course that's very interesting. I'm always right in the landing zones, right in the way, doing stuff. And I even actually got to sit in Apache one time. So that was a highlight that'll go down in my memoirs. I'm 67 years old. I don't know what the good Lord has in mind for me, but as long as I'm here and running this place, you guys are welcome to come out here whenever you want. I've not had any major issues or problems or gates left open or buildings torn up. It's been good communication. It's just been a good deal, and it's my privilege to get to do it. Hoe is het? Ja, prima. Na omstandigheden. Nou, wat is er gebeurd? Aan de linkerzijde schotwond. Ja. Meteen afgebukst bij uitstijgen. Dus de actie was voor jou korte duur? Ja. Contactaannames gedaan, voor was gegaan. Ik denk zo'n beetje 50 meter gesprongen en toen tegen het dek. Piep! En kapot. Hoe werkt dat? Dan gaat je vest piepen? Of, Ja, die blijft hele harde hoge toon maken. En dan denk je dan wel eens bij jezelf, als het nou echt was geweest, dan was het gewoon echt af. Ja. Zeker. Wel kut, maar goed. Wat ben je aan het doen, Zet? Ik ben een wachtscherm in elkaar aan het zetten. Want ja, dan kunnen we hier veilig slapen. werken? Oké. Dus mijn eenheid komt uit. Dus vertellen, hoe ging de actie? Voor mij specifiek was dat vrij droevig. Want zodra ik de heli uitstapte was het al klaar voor mij. We werden meteen onder vuur genomen en onze hele groep werd meteen uitgeschakeld. Ja. Dus wij konden helaas niks betekenen voor de rest van de compie. Oké. Maar nu zit je toch weer in de actie? Ja, ik heb een of andere god mode. Ik kan ook zo in één keer in leven komen. Ik weet ook niet hoe ik het doe, maar ja, ik kan het gewoon. En ja, nu zitten we hier weer met onze groep. Oké. En gaan we waarnemen en hebben wij een weg die wij onder waarneming houden. En zodat de vijand ons niet kan naderen over een bepaalde route. Is dat dan met de Spike ook? Met de Spike hebben wij waarneming inderdaad. En we hebben zicht tot ongeveer 1500 meter. Dat is niet verkeerd. Dus nu wachtschemaatje maken en dan rust pakken? Nou ja, dat is wel de bedoeling. Echter, de rugzakken die komen met de auto's deze kant op. Dus het is nog maar de vraag wanneer die binnen gaan komen. Want die zouden met de helis komen, toch? Die zouden met de helis komen, maar waren het niet dat ja, niet altijd alles loopt zoals dat het moet lopen, denk ik. Oké. Hopen dat je ze op tijd krijgt dan. Dat hoop ik ook. En anders kruipen we dicht tegen elkaar aan en dan houden we elkaar zo wel lekker warm. Nu ook. Was het mij? Niet veel geslapen, maar wel weer gereed voor een nieuwe dag. Kun je kort vertellen hoe de nacht eruit heeft gezien? Ja, zeker. Ik denk rond 8 uur was alles ingericht, dus verschillende OP's die we hier hebben uitgebracht. Toen wouden we routine ingaan, kreeg de pelotonscommandant een nieuwe opdracht. En dat was om een relierstation van een vijand te vernietigen. Ja, dat de meeste jongens, ik denk net een uurtje hebben geslapen. Ja. Maar ja, hoort erbij. Daar hebben ze zelf voor gekozen, ik ook. En nu? Nu even
Sowieso iedereen wat eten en wat drinken. En zoals je achter mij ziet zijn Pace en Ocean heel bezig met een vervolgopdracht voor vanmiddag. Goed, kort nachtje, maar we hebben veilig de nacht door kunnen brengen. Dus ik denk prima weer opstart voor vandaag. De jongens zijn nu lekker aan het eten, en, zodat het kacheltje weer gaat branden. En dan kunnen we weer de vervolgopdracht in. We zitten hier op die range van de eigenaar en er waren een paar stieren door het poortje ingelopen. Ik heb mijn best gedaan om ze te vangen, zeg maar. Is dat gelukt? Ja, eerst niet, maar daarna kwamen de OT'ers en die hebben mij geholpen ermee. En toen dacht ik het wel. Ja, ze maken er wel mee. Ja, daarom. En weet je al wat er voor de rest vandaag nog voor jullie op de planning staat? Tot nu toe nog niet. Het is nog afwachten. We zitten nu in de rust. In ieder geval rust pakken waar je kunt rusten, dus dat ga ik zeker doen zo. Ik ben luitenant Jozef. Ik ben de pelotonscommandant van het eerste peloton van de Alpha Compagnie. We zijn nu op Callan Ranch in Texas, ook wel object 10 genoemd. Daar hebben we gisteren met de compagnie een niveau 4 actie ontplooid. En van afgelopen nacht hebben we nog een aanval gedaan met het peloton. En nu wachten we uit op de dingen die komen gaan. Okay. Nou, om te kijken vanuit het scenario. We hebben hier een aanval gedaan. Toen heeft de vijand zich geregroepeerd naar een object in het noorden. Die hebben we afgelopen nacht aangegrepen. En in het scenario, binnen het verhaal, gaat nu een element van de vijand, wordt voorspeld dat die gaan kijken in het object dat we afgelopen nacht hebben veroverd van, hey, wat is nou eigenlijk aan de hand? En de komende opdracht gaat zijn dat we die eenheid die komt kijken van, hey, wat is er met de maten gebeurd, dat we die gaan aangrijpen. Dus een hinderlaag. Oké, lui. Ja, we gaan zo weer een actie doen. Ja, de opdracht is dat wij middels een hinderlaag de vijand daar gaan neutraliseren en indien mogelijk zoveel mogelijk bewijslast meenemen. Hoe gaat dat eruit zien? Ja, we gaan een route lopen hier langsheen, eigenlijk tot het hek. Ja, en dan gaan we via deze eroverheen. Ja, via de meest oostelijke overgang. Stel westelijke overgang gaan we eroverheen en eventueel hier in het gebied gaan we een LGO betrekken. Op een gegeven moment, als die voertuigen stil komen te staan, wil ik er echt een strotvuur vanuit ons, dus Bravo Charlie, een strotvuur erop, deze kant op. Hey, ogen front! Er zit er nog één! Die is dood! Ik heb hier die auto open doen. Ja, check. Ja? Ja, eruit. Dion, andere deur! Ja? Ik ben Koen. Ik werk in Assen bij het 13e Infanteriebataljon bij de Delta Compagnie van Luchtmobiel. Ja, dat ben ik. De Alpha Compagnie die is hier aan het trainen, maar ook in samenwerking met onze jongens van de Delta Compagnie. En ze hebben ook opvoer nodig, dus oefenvijand. En dat is eigenlijk mijn rol. Dus ik ben ja, de oefenvijand waar de Alpha Compagnie tegen vecht. Voor mij is het de derde keer hier in Amerika, dus de eerste 2 keer heb ik aan de andere kant gestaan. Dus het is nu even heel erg interessant ook om te zien wat je als vijand allemaal ziet. Gebruik van nachtsicht, gebruik van licht, discipline, dat soort dingen allemaal. Dus dat is echt wel interessant wat je nou uiteindelijk wat van de vijand ogen ziet. Net zoals de Alpha Compagnie hebben we het mijlsysteem om. Dat is eigenlijk ja, het systeem waar je dus met blanks, dus losse vlodders, elkaar kan schieten en dat registreert dan je schoten. Dus hier met dit systeem zal het een hele harde piep geven.
En dan weet je eigenlijk al gelijk dat je af bent. En als we het voertuig gebruiken, zit daar een grote zwaaikop op. En die begint dan eigenlijk rond te draaien. En dan zie je vanzelf ook bij nacht dat je dan je auto geraakt is. Vaak gaat de vijand in één keer dood, maar nu komen ze ook wel achter dat wij als de oefenvijand best wel onze wapens het ook doen. En dat we dus ook bij de goede of de eigen Nederlandse troepen gewonnen kunnen maken. Dus dat is wel ja, realistisch. En ook gelijk weer iets wat soms denk ik ook wel frustratie oplevert bij sommige personen. Dat je als je af bent of gewond wordt geraakt, dat je dus je vest wordt piepen en dat je niet meer meedoet aan het gevecht. Dus dat kan wel frustratie opleveren bij sommige mensen, denk ik wel. Ja. Ja, we gaan een aerosolactie doen. Dit is het. Vol de opklappen.